Sterk Bouke. Zo grappig. Misschien denk je, wat jij die hoeven raar. Maar dat komt ik. Omdat ik op klompen ben. Dat juist ik. Wooden Shoes, denk ik. Clocks, volgens mij. Dus dit is net het hinder. Dit is Bouke. Lifehack. Nou, If you're sad, walk a horse. yes. It works perfect. Ready. Steady. Nog eens een trap in beeld, hé. Leuk, Bouke? Dit is de eerste keer dat Bouke mooi gaat. Met Rijntje, Paat en Ginny. Mooi. Oh. Oh, You good can job. you can say a lot, but then you have to speak English. Oh, my English is very good. Mijn Zo snel, maar dat komt nog wel. Are we happy now? Very happy. For Genau. you all. Dus. Nou, Bouke, een cadeautje voor jou. Het is een hengst. Dus ik denk dat Ryan hem Mario neemt. Dus ik blij maar die cadeau. Ja, ik heb zakken gekregen, maar dat is ik goed. Hij is nou een eigen pony. Mario. Zul je het leuk vinden? Oké. De hinders van de binnen. Dit is uniek. Wonder, Sally en uniek. Zit. Ik zei zit, maar dat doet er net. En Bouke had gewoon de hinders binnen zetten. Sally.
Wunder. Rijntje. Yveske. Uniek. Hey. En Coralla. Oh nee, dit is gewoon nog een hinder. Hey Bouke. Oh, de neus waai. Bex. Oh, dus. Wow. Handyman Bouke even weer. Hey, handyman. Everything for the horses, hè? Voor de horses. Of course, a horse is a horse, of course. Maar dit is echt geweldig. Normally he works always very hard. But now it's 10 o'clock in the evening and he made this. Dit had Bouke gewoon al gaan maken. Zadels kunnen we ophingen. De zadelsteuns heb ik gekregen van de Facebook admins. Deze tafel had Bouke maken van een door. Dit is weer mooi spul. Het roept best wel goed. Wat zei je? Ik weet niet dat ik het leuk vind. Ik wil nog net erin. Nee, hè? Oh, wat beweegt. Oh, ik vond het nee. Ik vond hem wel oud. Ik vind het echt. Ja, maar dat zitten we van het eerst op een hinder. Ja, maar ik wil hem nou al. Even laten zien voor de foto. Nee. Oh, ik wil hem nou al. Oké, ik help. Wat zei je? Dat ik nooit meer in mijn leven op de knieën kom. Ja, en wat zei je nog meer? Ik vind het eng. Ik heb het zweet overal. Dat doen we al, ja. Ik vind het vet stoer. Oh, ik heb een hartslag, jongen. Echt? Het is echt heet. Ja. Ja, het bent. Zie je gewoon op uniek. Ja, maar ik vond het heel eng. Ik vind het vet stoer. Ik vind het heel eng. Hier is een goede helm op. Ja, doe erin. Alleen dat we niet stom in dat boert, misschien is dat het. Oh, nou krijgt hij weer praatjes. Nou, ik vind het stoer. Nee, ik doe het antwoord. Yo, hoi. Oh, zo sneu. Dan nog eens. Die nam me. Heel grappig. Hij staat op het dak. Hij dat ik in jou zeggen. Dat hij nooit bedacht, of net Roy? Ja, dat dacht ik al. Dat ken het al eens. Maar Maar ik weet die zwarte stift bij je. hoi. Wat? Is dat? Dit is het doel. Dit is het kantelstekker. Dat is voor dan.
is wel echt een paardenman. She is cute. En check dan wat de trui aan heeft. Toevallig. Nou. Oh, oh. Hoe moest het hebben? Oh, dat is een makkelijker dan ik zelf. Je hebt best wel wat druk, Jan, hè? Ja, met een eigen inkomen uit te vertellen. Oh, dan wist toch altijd de pro. Je wordt heel rustig van. Joeke? Die is toch net voorbij? Ben je verder aan het klussen? Maar in je radio moet dat. Wat ben je aan het wan? Al werd iets van hinders. Tadaa! Zo wordt het. Cool. Hé, hey, Juko, waar is die bal? Mooi om mijn auto te zetten. Hoi Bouke. Hoi Matten. Hoi. Hey, wat ben je aan het wan? Ik ben gezellig in de. Waar is de kerkverstalling van? Caravanstalling. Ja, ja. Dan is mij eigenlijk heel hard. Mam kennen net waar, denk ik eigenlijk. Braaf. Wauw. Niks van op. Je kapot? Zit. Bandido's. De Matildas. Oh, hier nog een goed worden. En was dat we... Oh, dat is altijd lekker. Ja, ja. Kittel. Is net symmetrisch. Maar helemaal niks. Bandido's. Alles daar op Yvonne Harjes tempo. Dames Mooi. Dat was ook een met die dik, sorry.
Oh, ben ik er buiten. Maar we skillers aan hebben. Ik is nog blij van hè? Blij? Ja. Ik hoop dat ik hier drinken. Straks een uurtje sliepen en dan als je nog die drinkt en anders ga ik weer melken. En fut is er weer. Gelukkig heb ik honden, die zoek nog wel. Komt ze weer aanreizen. Oh, ik heb hem wel doen. Oké. Turbo boost. Hè? Turbo boost. Ja, zie je. En dit nog ik elke morgen en elke jongen. De oesthinders. Nee. Oh, pa. Yes. Oh. He's so funny. Als dekhengst? Nee. Day in the life of Oda. Ik ben onderaan in de rang, hè? Ik mag pops keppen. Ik mag alleen nog maar filmen. Ja, dat is ja. Nou, ze zeggen nog heel goed uit van haar leeftijd. Ja, toch? Wie Oda? Dank je, Wouke. Ja. Handyman. Oh, dradenbliksem. Kunnen we nou meer waan op een dag? What are you going to do? Bye. There Bauke goes. He's going to drink a beer with a friend. Bye. Dit vind ik nog wel leuk. Dit is de overscherm. Dit is Henley. Wat is dit, een merrie? Ja. Nou, pakken. Ja. Dit kist ik gewoon thuis hebben. Je moet met een hele boerderij voor en alles optimmen. Nee, dit is ook wel eens waar Mathilde in de tuin staat. Ja, zeg ik een dikke toen wie natuurlijk. Nou, dat is natuurlijk niet, hè? GoFundMe. Bouwen, vallen bellen. Vallen bellen voor Bauke.
Nou, dat reis ik nog wel aan. Nou, ik geniet hier wel even van. Ja, toch? Oh, ik ben net van hard gevallen. Echt wel. Oh, die had ik nog al. Bouke. Wat is er? Mijn auto eventjes. Joep. Hey Joeke. Bouke en Kiki. Kom maar. Kom. Spidey. Bouke. Spidey. Thanks, Bouke. Horseman. Yeah, a real horseman. Heeft er nou meer mensen echt in de bush of net? Oh nee. Bouke, er is zo'n handyman. Ik is te hingen. Handyman. Handyman. My friend Martin always helps me. It's that's the handyman. Yeah. You are not. Oh. Surprise. No. We make our own jokes all day long. What? But you're such a very light dancer. Maar Handyman. ja, Oh, raast. He moves it like a feather. ongelooflijk. Martin is also a handyman. But his wife hasn't got horses, so it's much easier. He gets time off. In the weekend he goes cycling, fishing. Not Wat? me. Maar ook is constructing de zadelkamer. Ben ik dat ik uitzenden of? Well. Yeah, tell the people how it is. Doesn't know everything. Nou, Not a horseman like me. Good swing hand he has. Bouke het hakken van vong. Wonder boy from the lake. Wow. Bouke Eastwood. Nou kom Glendy. Wow, echt awesome. Glendy. Bouke, was ik aan stal? Maar de nagel erin bij zetten. Nou, zo moeten wij de borsten erbij zetten. Ja. Hey Bouke, Zo was dat ik bij mij bouwen? Bouke, was dat ik voor mij maatje? Het zattenvereniging, daar is dat wel heel... Bouke maatje dit Mooi voor dit. mij. Maar nou, Nee, zo ben ik niet. We nou eerst maar hier beginnen. Hier een box.